Dood 17-jarige jongen Terneuzen was noodlottig ongeval. Het is dinsdag 19 mei. Dit is Zeeland Nu. Politieonderzoek klaar, maar nog wel veel vragen. Nog ruimte zat in Zeeland voor toeristen. En Tureluur, de kluut en de visdief snakken naar water. Goedenavond. Een noodlottig ongeval. Dat is de conclusie van het politieonderzoek naar de dood van een 17-jarige jongen uit Terneuzen. De jongen werd zaterdagmorgen vroeg gevonden op een weg in de buurt van Terneuzen. Hoewel het politieonderzoek nu is gesloten, is er nog wel veel onduidelijk. De Margretaweg tussen Terneuzen en buurtschap Grieten. Een 17-jarige jongen overleed hier zaterdagochtend vroeg. Een noodlottig ongeval, zo concludeert de politie na onderzoek. We hebben uitgebreid onderzoek gedaan, een aantal dagen lang. We zijn getuigen gaan horen. Dus, die zaterdag hebben we vooral een sporenonderzoek op locatie gedaan. En uiteindelijk hebben we gisteren ook onderzoek in Den Haag gedaan. Een sectie op het slachtoffer. En uiteindelijk hebben we de conclusie getrokken dat het een noodlottig ongeluk is. En dat er geen sprake is van een misdrijf. De politie is niet heel gedetailleerd over wat er gebeurd is. Maar verschillende mensen laten aan Omroep Zeeland weten dat de jongen op de weg lag, dat er hulp werd ingeschakeld en dat hij toen is aangereden. Hoe hij in eerste instantie op de weg terecht kwam, is onduidelijk. Nee, dat weten we niet. We hebben wel kunnen achterhalen dat hij ruim daarvoor waar hij was. Maar op een gegeven moment is het verhaal ook voor ons onduidelijk. En is hij op een gegeven moment op de weg terechtgekomen en is er een ongeluk gebeurd. En in dat totaal is hij overleden. Echt een noodlottig ongeluk, daarom hebben we het ook zo genoemd. Ja, met dit einde, dat is heel vreselijk. Dansscholen hebben al ruim 22 miljoen euro schade geleden als gevolg van de coronacrisis. Dat blijkt uit berekeningen van de danssportsector zelf. Ze voelen zich een vergeten groep, omdat ze, in tegenstelling tot horeca en sportscholen, niet in een specifieke categorie vallen. Al is het improviseren, bij deze dansschool uit Koudekerke hebben ze sinds kort weer les. Dat is te zeggen buiten, op een schoolplein en strikt volgens de richtlijnen van het RIVM. Maar het enthousiasme is er niet minder om. Hoe anders en stil is het in deze dansschool in Goes, waar normaal veel Latin en ballroom wordt gedanst. Buitendansen is hier geen optie, dus willen ze snel weer open. Want tot nu toe kregen ze van het kabinet weinig duidelijkheid. We zijn eigenlijk nergens in te delen en dat is voor ons ook heel moeilijk, omdat we dus niet precies weten waar we ons aan moeten houden. Om hun stem te laten horen hebben ruim 1200 dansscholen samen een pakket regels voorgesteld aan het kabinet. Veel zal aangepast moeten worden, maar toch zien ze mogelijkheden. 1, 2, 3, 4, 5 meter vanaf die kant. 1, 2, 3, 4, 5 meter. Dat is 25 vierkante meter. En dat is dan voor 1 danspaar voor de ballroom. Dus die over de vloer bewegen. Dat betekent in ons geval ongeveer 6 paren per dansles die dan mee kunnen dansen. Ook bij deze streetdancers zal het iets anders gaan. Voor mij is het natuurlijk makkelijker als mijn andere collega's, denk ik. Het enige probleem is een beetje met mijn demo, met mijn wedstrijdteams. Die soms over elkaar, onder elkaar doorgaan. Ja, daar moeten we gewoon rekening mee houden. De dansscholen hopen 1 juni weer open te gaan. Of dat lukt is afwachten. En ondertussen, als het weer het toestaat, wordt er hier lekker buiten gedanst. En voor het andere corona-gerelateerde nieuws is hier Floris-Jan. Floris-Jan, ik hoorde vanmorgen dat er een ware run is opstaan op een plekje in een bungalowpark tijdens Hemelvaart. En met Pinksteren, geldt dat voor Zeeland ook? Nou, dat zou je denken, hè, vakantieprovincie bij uitstek, maar dat is eigenlijk niet het geval. In Zeeland is het toch zo dat nog maar veel minder verhuurd is dan je zou denken. We hebben 150.000 plekken te vergeven, maar een klein percentage daarvan is maar verhuurd voor de komende dagen. Ja, maar hoe kan dat eigenlijk? Want Hemelvaart, zo'n mooi weekend, het wordt ook mooi weer, is meestal heel populair. Zeker, het heeft een aantal oorzaken. Eentje is landelijk. Mensen hebben gehoord dat het sanitair op campings nog niet open is. En dat is ook zo, hè, dat blijft voorlopig nog dicht tot 1 juli. Maar mensen denken dan dat ze dus ook nog helemaal niet naar de camping mogen komen. En dat is natuurlijk niet zo, want als je voor je eigen sanitair kan zorgen, dan mag je gewoon komen. Maar dat schrikt dus mensen af. Tegelijkertijd heeft Zeeland een specifiek probleem, omdat de afgelopen tijd juist heel erg campagne werd gevoerd, ook in het buitenland, om niet te komen. Thuis is nu even de beste bestemming. Maar we zitten niet in de put. We bedenken nieuwe creaties. We pakken aan. We verbeteren onze dienstverlening. We maken alles tip-top in orde om Zeeland nog mooier te maken.
Goed, Floris-Jan, dit was een maand geleden toen Zeeland op slot ging voor toerisme. Maar hoe gaan we ze nu weer terugkrijgen? Nou, eigenlijk met wat we natuurlijk altijd al te bieden hebben. Dat is natuurlijk de ruimte, de frisse lucht, de wind. En het coronavirus houdt daar eigenlijk precies niet van. Dus het is wat dat betreft een ideale plek om te vertoeven. En met die boodschap is de VVV dus weer op pad gegaan om media opnieuw aan te schrijven. Zo zien wij heel veel animo, met name vanuit Duitsland, om bij ons te komen filmen van wat is nou de stand van zaken. Dat laten wij heel graag zien om ervoor te zorgen dat iedereen die rust, ruimte zoekt ook hier daadwerkelijk naartoe kan komen. En dan natuurlijk weer niet iedereen massaal tegelijkertijd. Maar we kunnen echt nog wel wat extra toeristen gebruiken. Er is ruimte genoeg. Floris-Jan, dankjewel. De droogte van de afgelopen weken heeft grote gevolgen voor de natuur. Met name typisch Zeeuwse weidevogels komen door de droogte in de problemen. We zitten hier in een gebied waar normaal gesproken weidevogels zitten. Grutto, kluut, tuurluur, scholekster. Nou ja, daar gaat het niet goed mee, want die moeten het hebben van poeltjes met ondiep water waar ze hun voedsel in vinden. Nou, die poeltjes, dat zie je zelf, zijn allemaal helemaal opgedroogd. Dus er valt hier niks te halen. Het was de afgelopen jaren ook al droog en daar zal de natuur zich volgens Leefting aan moeten passen. Maar het is nog maar de vraag of de weidevogels dat ook kunnen. Voor die vogels waar ik het net over had, nee, die kunnen zich heel lastig aanpassen, want die hebben die poeltjes nodig. Wat je wel kunt constateren is dat die soorten langzamerhand uit Nederland aan het verdwijnen zijn. En dat kun je heel jammer vinden en het is ook heel erg jammer omdat je dat typisch Nederlands vindt. Aan de andere kant komen natuurlijk ook weer soorten bij. Dus in die zin is het een beetje een verschuiven, zou je kunnen zeggen. Dus in die zin past de natuur zich wel aan. 172 Zeeuwse boeren hebben in totaal een kleine 6 miljoen euro subsidie ontvangen. De helft van het geld is afkomstig van de EU en is aangevuld door de provincie en het waterschap. Subsidies zijn bedoeld om boeren te stimuleren op een milieuvriendelijkere manier te produceren, zonder dat dit ten koste gaat van de concurrentiepositie. Hij is inmiddels niet meer weg te denken en vormt een belangrijke schakel in de verbinding tussen Gent, Zeeuws-Vlaanderen en de rest van Zeeland. De Sluiskiltunnel. En vandaag, op de kop af 5 jaar geleden, werd die geopend door de koning. Majesteit, mag ik u uitnodigen om met een artistieke handeling deze tunnel officieel te openen? De tijd vliegt, dus 5 jaar en eigenlijk probleemloos die tunnel open gehad de afgelopen 5 jaar. Dus. Kunt u zich nog herinneren dat hij open ging? Ja, dat zeker nog herinneren. De avond en nacht dat we bezig waren met de openstelling. En toen de tijd was het in ieder geval voor ons zorgen dat hij open had, dat we hem konden gaan bedienen. En het was champagne zonder alcohol. Wim van der Linden werkte als technisch manager mee aan de bouw van de Sluiskeeltunnel. Hij zorgde er mede voor dat de tunnel 25 miljoen euro goedkoper uitviel. Daar met z'n allen waren we daar heel erg blij mee, want in die tijd gebeurde het wel dat grote infraprojecten, daar moesten tientallen, soms honderden miljoenen bij. Maar van begin af hebben wij de nadruk gelegd op veiligheid en kwaliteit en dat kwam een product ten goede. En dan zie je dat met een goed team, waar dat toe leiden kan, en we waren inderdaad ruim binnen een budget, we waren ook nog even 5 weken eerder gereed met de tunnel, dus eigenlijk een fantastisch resultaat. U heeft de 3 tunnels in Zeeland gebouwd. Na de Sluiskeeltunnel zou u stoppen, maar dat is geloof ik niet helemaal gelukt. Dat is niet helemaal gelukt. Daarna kwam de Sloeweg. Daar ben ik ingevallen met nog een aantal mensen van de Sluiskeeltunnel. Hebben de Sloeweg afgemaakt. En daarna heb ik nog allerlei projecten gedaan. Vorig jaar was eigenlijk een redelijk druk jaar. Dus blijf wel lekker bezig zo. Patrick Dankaart is veiligheidsbeambte van de Westerschelde-tunnel en de Sluiskeeltunnel. Hij woont in Axel, dus hij werkt zo'n beetje in zijn achtertuin. Ik rij hier iedere dag door naar mijn werk, dus wat dat betreft is het wel bijzonder om door je werk naar je werk te rijden. De afgelopen 5 jaar bent u dan zeg maar de verantwoordelijke geweest voor de veiligheid. Hoe veilig is de Sluiskeeltunnel? Ja, in de tunnel zelf gebeurt relatief weinig. De eerste incident echt in het verkeer, toen was de tunnel ruim 2 jaar open. De eerste keer dat de tunnel dicht moest, dat was vanwege een windmolen die op hol geslagen was aan de zuidkant van de tunnel. Dus dat had eigenlijk weinig met het verkeer te maken. Maar het eerste incident wat geëvalueerd is, dat was de tunnel ruim 2 jaar open. En dat is eigenlijk wel voldoende. En wie kan het zich nog voorstellen dat we zonder de Sluiskeeltunnel regelmatig soms 20 minuten voor deze brug stonden te wachten? Het startte vanmorgen met een paar wolkenvelden, maar er was met volop zon vanmiddag niks meer van te merken.
Vannacht kunnen er een paar mistbanken ontstaan en die kunnen tot morgenochtend blijven hangen. Maar als het goed is, wordt het morgen weer net zo'n mooie dag als vandaag. En omdat de bioscopen tot 1 juni nog dicht zijn, trakteert Omroep Zeeland iedere dinsdag op een film. En vanavond is dat Tel Aviv on Fire. Een film die gaat over de gelijknamige soapserie waar de Palestijn Salem op de set werkt. De film kreeg goede recensies omdat het met humor het conflict tussen Israël en de Arabische wereld blootlegt. Dat dus vanavond om 20:30, maar nu eerst nog Zeeuwsmeisje, #gelijkheid en het uitgebreide weerbericht. Voor nu een fijne avond.